Hey, hallo, wat leuk dat je kijkt. Gezellig dat je er bent. Mijn naam is Stephanie en welkom bij een speciale aflevering van mijn handwerkpodcast. Vandaag ga ik je een projectparade laten zien. Oftewel alle handwerkprojecten die ik had op 1 januari die nog niet af zijn. Dat noemen we ook wel een WIP parade, oftewel Works in Progress. Ik hoop dat je het leuk vindt. Ik vind het echt zo ontzettend leuk om naar WIP Parade te kijken. Om alle prachtige projecten waar iedereen aan werkt langs te zien komen. Om meteen iets te horen over de doelen die ze daarvoor hebben. Ik hou er gewoon van. En het is ook gewoon super leuk om een overzichtje te hebben. Zodat je aan het einde van het jaar terug kunt kijken wat je allemaal bereikt hebt. Ik ga beginnen met een paar korte statistieken, omdat ik dat leuk vind en omdat ik dan een beetje kan laten zien wat ik heb bereikt in 2021. En dan kunnen we met een frisse start beginnen voor 2022. Vorig jaar had ik op het einde van 1 januari 42 projecten. Daarbij heb ik dus de projecten die ik die dag ben gestart meegeteld, omdat ik daar zelf op 1 januari vrije dag had gegeven. Dat ik wat dingen mocht starten en daarna heb ik een streep gezet, letterlijk, in mijn handwerkagenda en geprobeerd zo min mogelijk te starten. Daar ben ik best wel flink in gefaald. Maar ik heb het jaar geëindigd met 30 projecten, dus toch een vermindering van 12. Daar ben ik heel erg trots op en het voelt echt super goed. Ik heb in het jaar 49 projecten gestart en er 58 afgemaakt. Dat had ik echt niet verwacht. Dat zijn echt hele hoge getallen. Daar zitten dus ook wel een aantal kleinere projecten tussen. En die optelling die klopt dus niet helemaal omdat ik in januari had meegeteld. En bij die andere optellingen niet. Maar goed, het zijn mooie getallen en ik ben heel erg trots op wat ik vorig jaar bereikt heb. 58 projecten afgemaakt, dat klinkt echt best wel als heel erg veel. Dat is het ook wel. En als ik dus die tijd had gefocust op de projecten die ik al had, was ik een heel eind verder verminderd. En dat is dan ook mijn doel voor het nieuwe jaar. Ik wil graag zoveel mogelijk projecten die ik al had afmaken voordat ik erop uitgekeken raak. Sommige zijn al uit 2015 en het is echt tijd dat die wat liefde krijgen. Daarbij wil ik gewoon graag minder omdat ik wat echt letterlijk ruimte nodig heb in mijn handwerkkamer en ook in mijn hoofd. Ik wil ze gewoon afmaken, zodat ik niet meer het schuldgevoel voel dat ik ze laat liggen. En dat ik me echt kan focussen op nieuwe dingen en alle prachtige projecten die nog verder voorbij komen. Mijn doel voor 2021 was om onder de 20 projecten te komen. Dat is totaal niet gelukt met 30. Maar toch 12 minder, dus ik ben niet ontevreden. Een ander doel wat ik had was 25 bladzijden borduren aan mijn grote full coverage borduurwerk van Heaven & Earth Designs. Dat is wel gelukt. Echt exact en bijna op de laatste dag ook nog 25 bladzijden af. Een aantal daarvan waren wel gedeeltelijke bladzijden, maar zeker niet minder dan een halve. Dus die heb ik gewoon meegeteld. Dus dat is echt best wel veel, 25 bladzijden. Ik ben heel trots dat dat gelukt is. Daarvoor had ik in totaal 255.266 steken nodig. Dat is een combinatie van hele borduursteken en halve steken, ook wel tentstitch. Dus dat is misschien niet helemaal een eerlijk getal, maar zo tel ik mijn projecten en ook een halve steek vult een vakje op. Dus die telt gewoon voor mij, want het is gewoon een vakje minder aan een project. Dus, een 250.000. Echt heel veel steken gezet. Ik vind het heel erg leuk om dat een beetje bij te houden. Vooral omdat ik dol ben op cijfertjes als wiskundedocent. En daarbij ook om me te helpen beter en realistischer te plannen. En om goed na te denken hoe lang iets gaat duren voordat je ergens aan begint. Dus dat helpt me enorm. Ik heb in totaal aan 60 verschillende projecten gewerkt. Dus bijna alles wat ik heb aangeraakt heb ik ook echt afgemaakt. Wat ik het meest opvallend vind is dat ik dankzij het finishfeestje bijna 5 maanden, of zelfs iets meer dan 5 maanden van het jaar, geen nieuwe projecten ben gestart. En er dus toch 49 ben gestart. Dus hoe ik dat dan gedaan heb,
Geen idee, maar 5 maanden, dat is best wel lang. Bijna de helft van het jaar heb ik het volgehouden. Dus ik ga gewoon een poging wagen voor 2022 en zien hoe ver ik kom. Maar dat het al 5 maanden gelukt is, die bijna achter elkaar zaten, dat is best wel een goede motivatie. Ik denk dat dat genoeg praatjes was. Ik ga je vandaag 30 projecten laten zien. Dat zijn de 30 works in progress die ik nog had op 1 januari. Aan een aantal projecten heb ik al gewerkt. Het is vandaag 10 januari. Maar ik ga gewoon proberen te vertellen wat ik gedaan heb. En op 1 januari een video maken, dat is gewoon echt niet haalbaar voor mij. Dus dit wordt mijn startpunt. Ik heb borduurwerken, haakprojecten, breiprojecten en een heel aantal quilts. Ik ga proberen ze allemaal te laten zien. Ik heb wel besloten om een aantal van de hele grote quilts, waar ik helemaal niet aan heb gewerkt afgelopen jaar, over te nemen uit mijn vorige projectparade. Omdat dat gewoon best wel veel tijd scheelt. En ik er echt niets nieuws over te vertellen heb. En er is ook niets nieuws aan te zien. Dat zijn er 7 waarbij ik dat ga doen. En ik hoop dat je het niet erg vindt. Maar dat maakt het maken van deze video's voor mij wel een stuk behapbaarder. Dus ik ga het gewoon zo doen. Dus heel veel plezier. Ik hoop dat je het leuk vindt, dat je wat lekkers erbij hebt gepakt en iets om aan te werken ondertussen. En dan gaan we starten met mijn borduurwerken. Op dit moment heb ik 5 full coverage borduurwerken, oftewel hele grote werken die helemaal zijn ingevuld met kruisjes. Dat zijn ook allemaal van Heaven and Earth Designs, dus dat ga ik niet de hele tijd zeggen. Maar die maken hele gedetailleerde patronen van de meest schitterende schilderijen. Ik ben er echt dol op. Ik heb ook zelfs nog een aantal patronen, extra dan dat, die ik ooit hoop te starten. Maar voor nu is 5 van die gigaprojecten echt meer dan genoeg. Dus laten we snel beginnen. De eerste is Scallopond van Bent Schlick. Een prachtige zeemermin in een vijver met een mooie gele achtergrond. En ik zie deze echt al helemaal voor me op mijn okergele muur. Ooit hoop ik dat ik dat waarheid kan maken voordat de muur een andere kleur heeft. Maar ik vind de schilderijen van Bente Schlick echt prachtig. Ik heb nog een andere van haar. Ik ben deze gestart op 31 maart 2020. Ik heb op dit moment 21.421 steken gedaan. En dat is maar goed voor 4,42%. Ik borduur trouwens al mijn Heaven and Earth Designs op 28 count. Easy Grid. In ieder geval de voorbedrukte vakjesstof met 10 vakjes. Dat vind ik gewoon heel prettig werken. En ik doe ze allemaal in tent stitch, oftewel halve steken. Omdat ik dat het mooiste eruit vind zien op de 28 count. En omdat het dan ietsje sneller gaat. Ik ben deze gestart in hele kruisjes. Maar inmiddels heb ik hem overgezet naar halve. En je ziet er niks van. Dus dat is mijn standaard manier om te borduren. Dat zal ik dan verder niet nog een keer herhalen. Maar dit is waar ik nu ben. Ik ben begonnen in de rechterbovenhoek. Ik heb nu geloof ik 3 bladzijden af. En voorlopig heb ik echt alleen nog heel veel achtergrond te gaan. Ik geloof dat mijn doel dit jaar 2 bladzijden is. Dus het wordt vooral heel veel geel. Ik schrok er ook trouwens best wel van toen ik de datums overschreef. Dat ze eigenlijk allemaal van afgelopen jaar zijn. Op die ene na. Dus ik heb toch echt in een jaar waarvan ik dacht ik ga heel veel minderen. De meest grote projecten die ik al bedenken gestart. Maar dat geeft niet, want ik ben dol op allemaal. Dit is Santa Selfie van Scott Gustafson. Hiermee was ik op 1 januari op 14.488 steken. 4,38%. En ik ben hem gestart op 31 december 2020. Dus laten we die ook tellen als ongeveer een jaar geleden. Ik heb hier al een klein beetje aan gewerkt in het nieuwe jaar. Ik ben aan de 3e bladzijde begonnen. Maar ik zal een foto erin doen van hoe het was op 1 januari. Want het lijkt me gewoon heel tof om einde van het jaar te kunnen vergelijken wat ik daarmee gedaan heb. Dit is hoe het er nu uitziet. Ook een stukje achtergrond. Ik ben begonnen aan de kerstboom met de felgekleurde ballen erin. Hier zie je al het begin van het gewei van het rendier. En ik hoop hier 5 bladzijden aan te borduren. En dat zou me de hele bovenste rij geven als ik die afkrijg. Of als ik besluit om naar beneden te gaan, niet natuurlijk. Maar mijn plan voor nu is de hele bovenste rij.
De volgende is Tears of Mermaid, een schilderij van Tatjana Haustova. Die ben ik gestart op 1 januari 2021. En hier heb ik vorig jaar bijna het meest aan gewerkt. Ik heb deze gekregen van Siets aan de Maak als cadeautje. Dus ik kon het niet laten om die natuurlijk meteen te starten. En hij is echt prachtig. Ik heb 73.055 steken gedaan. Dat brengt me op 15,9%. En ik ben al van boven naar beneden heb ik hem geborduurd. En hij wordt echt heel erg groot. Ik heb deze op mijn houten frame. Omdat die zo breed is en in een Q-snap heb ik zoveel last van het extra stof dat ik hem hierin heb gedaan. Ook omdat ik hier het meeste aan wil werken. Dus laten we beginnen. Ik krijg hem niet in één keer in beeld, maar ik zal ook weer een foto laten zien. Ik heb echt helemaal tot aan onderaan gewerkt. De eerste goudvis is te zien. En een deel van het zeewier. Het gebouw onder water. En hier nog een schoen met vissen. Heel veel donkerblauw, maar dat maakt ook dat het juist best wel snel gaat. Ik geloof dat ik hier 6 bladzijden aan wil werken dit jaar. Dus ik ben heel erg benieuwd welke richting ik op zal gaan. Mijn vierde project is Harmony. Ik zorg altijd dat ik de naam eigenlijk een beetje ontloop. Maar ik ga het toch proberen. Ching Chow Quick. Geen idee, ik heb het vast heel erg slecht gezegd. Maar dit is een freebie, een gratis patroon op de Heaven and Earth Design site. En ik noem hem meestal maar gewoon papegaai. Ik ben hem gestart op 7 juni 2021. Ik heb inmiddels al ietsje meer eraan gewerkt. Maar op 1 januari had ik 89.833 steken erin zitten. En dat was 57,59%. Wat ik ook wel grappig vond, is dat ik daar dus precies 100 dagen over gedaan heb. En dit is hoe die er nu uitziet. Ik had op 1 januari de rijm en bladzijden af. Dus tot hier. En die laatste heb ik dit jaar gedaan. Dus ik zal ook weer een foto erin zetten van hoe het op 1 januari was. En deze hoop ik einde van het jaar af te hebben. En de laatste, dit is Trick or Treat van Randall Spengler. Dit is de super size max color version. Die heeft echt heel veel steken en bladzijden. Het is gigantisch, maar het is ook een prachtig patroon. En het lijkt me echt fantastisch om zo'n mega spookkasteel op de muur te hebben. Deze was ik oorspronkelijk gestart in 2019, maar afgelopen jaar heb ik besloten om de grotere versie te gaan maken en ben ik opnieuw begonnen. Dus de startdatum voor deze is 2 september 2021. Ik heb er niet zo heel veel aan gewerkt. Ik heb 3556 steken erin gezet voor 0,51%. Ook nog niet zo heel veel te zien. En hieraan hoop ik ook 2 bladzijden te borduren, geloof ik. Dus mijn focus ligt echt het meeste op Harmony. Die wil ik afmaken. En dan heb ik met zo'n wiel gekozen wat ik verder ga doen. En daar zijn dan Tear of Mermaid en Santa Selfie het meeste uitgekomen. Dat waren mijn borduurprojecten. Dan heb ik nog 3 haakprojecten en 2 breiprojecten, dus die ga ik als volgende laten zien. Deze zijn allemaal heel oud. Ik zal vanaf nu ook niet per se meer alle data opnoemen. De meeste projecten zijn er in ieder geval ouder dan 2015. Ik heb er nog een aantal van 2015 staan en de meeste zijn zo 18, 19. Maar dit is de Lilypond Crochet Along van Stylecraft. Ik ben hem niet gestart terwijl de Crochet Along er was, maar ietsje later. Dit is hoe die er ongeveer uit gaat zien. Ik heb deel 5 van de 8 helemaal af. Ik heb van allemaal 1 blok gepakt. Ik weet niet welk deel wat is, maar dan kun je in ieder geval een idee krijgen van hoe ver ik ben. Dus we hebben deze bloem.
kleine witte. Een stuk water. Een andere soort met water. En dit is deel 5, dat weet ik wel, want ik heb de draadjes toch niet allemaal weggewerkt. Maar een prachtige grote lelie. Ik wil hier ook wel echt veel aan gaan werken dit jaar. Ik denk dat ik al mijn haak- en breiprojecten wel af ga krijgen. Zeker als ik geen nieuwe mag beginnen. Maar dit is wel eentje die echt wel wat meer werk vraagt dan dat die lijkt. Het is helemaal niet zo'n grote deken. Maar er zit echt super veel kleurwisseling in. En je moet natuurlijk iedere keer kijken wat je moet doen. Er is niet echt iets wat recht toe recht aan is. Maar hij is prachtig en ik vind het een hele leuke deken. Hopelijk in de lente kan ik hem neerleggen. En deze kleur die is eigenlijk bijna hetzelfde als mijn bank. Dus ik denk dat hij er perfect bij past. De volgende is een hele oude. Ik denk dat dit op dit moment mijn oudste project is. Ik weet het niet helemaal zeker. Maar ik kan me nog heel goed herinneren dat ik net leerde haken. En dat ik ben begonnen aan deze deken. Dit zijn popcorn grannies. Ik heb gewoon een aantal bolletjes gekocht. In kleuren die ik toen leuk vond. Gelukkig vind ik die nog steeds leuk. En ben begonnen om wat popcorn grannies te haken dus. Ik heb van alle kleuren eentje gepakt. Maar ik heb een doosje vol met allerlei verschillende die al af zijn. Ik heb nog niks aan elkaar gehaakt. Ik heb geloof ik van allemaal nog één bolletje over. Dus ik ga eerst maar eens die bolletjes ophaken en dan kijken of ik genoeg heb omdat ik nog een kleurtje moet toevoegen. Want ik had toen ook echt geen idee wat ik aan het kopen was en wat ik nodig had. Dus dit gaat een deken worden. En het zou wel heel erg tof zijn om dit hele oude project eindelijk van mijn lijst te kunnen strepen. Dan heb ik nog één deken. De African Flower. Dit was ook de bedoeling om een deken te worden zoals ik al zei. Ik heb hexagon African Flowers gehaakt met een heel gaaf regenboog kleurverloop bolletje. Ook hier, ik heb een aantal bollen, geen idee hoe ver ik ga komen. Ik heb een zak met allerlei hexagons, een aantal die al aan elkaar zitten. En hoewel ik heel erg vrolijk word van deze kleuren, weet ik niet zo goed of ik hier nog mee verder wil. Als ik nu ga haken, dan worden mijn dingetjes echt van een hele andere maat. Die popcorns die gaan nog wel, maar deze zijn echt verschillend. En ik heb echt geen idee of ik genoeg heb of dat ik dadelijk met een boxkleed eindig of zo. Ik zat nog een klein beetje te spelen met het idee om er dit nijlpaard van te maken. Met het idee van dan kan ik de gehaakte stukjes hergebruiken. En dan heb ik een kleiner project. Ik heb het patroon doorgelezen. Dat gaat dus helemaal niet werken. Ik heb maar heel weinig van de zes hoeken nodig. En ik moet allerlei andere stukjes erbij maken. Daarbij zei ik al, ik ga die maat waarschijnlijk niet hetzelfde krijgen. Dus moet ik dit opnieuw beginnen. En alles wat ik al heb, kan ik dan niet hergebruiken. Dus dan voelt het meer als een nieuw project. Dus ik weet het nog niet. Ik laat hem voorlopig even op mijn lijstje staan. Maar misschien dat deze geschrapt gaat worden. Dat vind ik heel moeilijk om te zeggen. Ik heb er best wel moeite mee om een project weg te doen. Ik weet dat het leuk moet zijn. Maar in mijn hoofd is het zo van, als je eraan gestart bent, moet je het ook afmaken. Over anderen denk ik dat helemaal niet. En ik moedig mensen vaak aan van, als je het niet meer leuk vindt, stop er dan gewoon mee. Maar in mijn hoofd werkt het ietsje anders en vind ik dat heel erg moeilijk om te doen. Ik heb één van mijn dekens al weggedaan. Ik had daar ongeveer vijf grannies van gehaakt en ik vond de kleuren helemaal niet meer leuk. En met een beetje aanmoediging van Sew by Sanne, die daar heel goed in is trouwens, heb ik die weggedaan. Dus één project van mijn lijst heb ik weggestreept. En ik denk dat dat met deze misschien ook gaat gebeuren. Maar daar moet ik nog even moed voor verzamelen en we gaan het zien. Voor nu staat hij nog op de lijst. Dan hebben we de Briochelicious sjaal van Andrea Mowry. Ik kan het niet zo heel goed zien, maar het is een beginners brioche pattern. Met drie rijen van strepen die je eigenlijk maakt in drie verschillende kleuren. Superleuk sjaal, maar ik heb een beetje een haat-liefde verhouding met dit project.
Ik heb hem geloof ik 3 keer opnieuw gestart. En iedere keer moet ik lifelines erin doen dat ik niet weer de mist inga. Maar voor nu gaat het aardig goed. En ik denk wel dat ik het nu genoeg door heb om hem af te kunnen maken. Maar je weet maar nooit. Ik heb hier het roze gedeelte. Die is helemaal klaar. Ik ben nu bezig met het blauwe die ik voor de zoveelste keer opnieuw ben gestart. En tot slot heb ik dan nog een groen gedeelte. Het is niet zo'n hele grote sjaal. Dit is wat ik nu heb ongeveer. Maar ik vind het wel heel erg leuk om zo een nieuwe techniek te leren. Het is altijd handig voor later. En ja, ik ben niet helemaal kapot van het garen. Maar misschien als ik het gewas heb dat het wat beter is. Het is nu best wel stijf. Maar ik ga hem wel afmaken. En daarna zie ik wel wat ik ermee ga doen. Mijn laatste breiproject is de Pink Fist trui. Toevallig ook van Andrea Mowry. Ik vind haar patroon sowieso heel erg leuk. Maar niet dat ik nou alles van haar maak. Dat is gewoon niet toevallig. Hiermee ben ik al een heel eind. Ik ben bijna klaar. Ik ben echt halverwege de laatste mouw. En dit garen is echt fantastisch. Het is een combinatie van bamboe en zijde. Het is super zacht. Ik heb de trui al gepast. Hij past heerlijk. Hij zit echt heel fijn. En het leuke aan deze trui is het prachtige kantpatroon. Wat eigenlijk heel de zijkant zo tot aan je schouder omhoog loopt. En verder is die best wel gewoon recht toe recht aan. Met een boord hier bij de hals. En de hele middentrui is gewoon een normale breisteek. Dit gaat waarschijnlijk mijn allereerste finish van 2022 worden. Ik denk dat ik deze week de mouw wel af kan maken. En dan kan ik hem lekker dragen. Dat waren al mijn losse projecten. En dan gaan we nu over naar de volgende categorie. Dat is quilten. En daar heb ik de meeste projecten van. Ik heb 20 quiltprojecten en dus 10 overige, die heb je net allemaal gezien. Dus laten we snel verder gaan. Nummer 1, dat is mijn lama quilt, zo noem ik het maar. Ik heb hier een heel doosje met allerlei schattige gesneden stofjes. Dus alles is wel al gesneden. Volgens mij is het ook een alpaca, maar goed. Ik heb een keer op de beurs de hele collectie en een beetje aangevuld. Een hele stapel vetcorders gekocht. Die bij dat leuke stofje passen. En een elongated hexagon malletje. Daarmee heb ik dus al die stukjes gesneden. En dit is het idee. Dus ik ga alle hexagonnen in een rij doen. En daartussen komt telkens een diamant om ze aan elkaar te laten aansluiten. Dus dit is een echt handwerkprojectje. Ik ben zelfs lijntjes aan het tekenen op de achterkant. Nog niet zo heel erg ver mee. Hij komt aan de beurt als ik een van mijn andere handwerkprojecten af heb. Dit is niet mijn eerste focus dit jaar. De volgende op de lijst is de Ombre Gems Quilt. Van Quilty Love. Een van mijn favoriete quilts ooit. Natuurlijk door de prachtige stoffencollectie. Ook hier ben ik helemaal niet ver mee. Ik heb... Ik heb een testblok gemaakt. In ieder geval heel gaaf zo met die glitters erin en het mooie kleurverloop. En verder heb ik de eerste paar kleuren gesneden. Alle witte en alle gekleurde stukjes. Maar ik heb hier ook nog een hele stapel met, wat zijn het? Vet quarters, halve meters. Die nog gesneden moeten worden. Dus deze gaat vast wel een keer aan de beurt komen, maar wanneer weet ik nog niet. Nog een hele hoop werk te doen. Dan een die wat meer bovenaan mijn lijstje staat gelukkig. Dit is de Modern Fans Quilt van Susie Quilt. Alle blokken zijn af en ik ben nu bezig om ze aan elkaar te naaien om de top te maken. Dat vraagt een beetje speldwerk, want het zijn allemaal cirkels. Maar ik ben heel blij met de kleuren die ik heb gekozen en hoe die gaat worden. Ik heb hier het eerste vierkant volgens mij... Deze wil ik dan daarna met de hand gaan quilten. Ik heb geloof ik al een mooi bolletje met garen gevonden.
Dus dat maakt het dan wel weer een iets ingewikkelder project. Niet moeilijker, maar meer langdurig. Maar hier heb ik afgelopen jaar in ieder geval wat aan gewerkt en de blokken afgemaakt. De volgende is de Marshall Quilt van Jen Kingwell. Ik ben echt dol op haar stijl van ontwerpen. En ik vind het ook heel erg tof dat ze alles met de hand doet. Dit was een mystery quilt along van Quiltmania. Ik was in het begin helemaal verliefd erop. En heel enthousiast begonnen met mijn favoriete stoffen in mijn favoriete kleuren. En ik ben ook heel blij met wat ik gemaakt heb. Vind ik echt heel erg mooi. Alleen vind ik hoe alle losse onderdelen uiteindelijk samenkomen ietsje minder mooi. En daardoor ben ik een beetje ermee gestopt. Dat het enthousiasme weg was. En omdat ik gewoon niet wist hoe ik verder moest. Hier is het middenstuk. Zoals gezegd, deze. En deze bruine zijn echt een van mijn favoriete stofjes ooit. Een soort kompas is het geworden. En deze ben ik aan het doen. Een deel met de hand en een deel met de machine. Net wat makkelijker was voor het onderdeel. We hebben allemaal cirkels met sterpunten. Deze heb ik ook met de hand gedaan. Het was gewoon makkelijker dan iedere minuut of iedere paar centimeter stoppen. En weer opnieuw beginnen met naaien. En je hebt cirkels. En donuts. Ik heb voor de extra blokken, dus deze en die hierna komen, gekozen voor een combinatie van low volume roze en grijs. En de felle kleuren geel, oranje, roze die, waar ik mee ben gestart. Deze heb ik nog niet allemaal vastgenaaid, wel allemaal gesneden en voorbereid. Dus hier zou ik in ieder geval nog mee verder kunnen. En dan hebben we nog korthouse steps in het mini. En hier heb ik wel echt een hele stapel van. Die zijn allemaal af. En die heb ik met de machine genaaid. Dan zie je dat hier als laatste nog punten om die halve cirkels heen moeten. Die heb ik ook allemaal geknipt. Die ga ik denk ik ook met de hand vastnaaien. Dus ik kan echt nog wel een beetje verder voordat ik de uiteindelijke layout moet beslissen. Er zijn best wel veel verschillende opties in de Facebookgroep. Er zijn meer mensen die wat anders hebben geprobeerd. Dus ik kom er vast wel uit een keer. Maar dat soort beslissingen nemen, dat merk ik wel steeds meer. Dat me echt tegenhoudt in het verder werken aan een project. Helaas, want de stofjes zijn echt fantastisch. Laten we meteen verder gaan met mijn volgende Jen Kingwell quilt. Dit is Delilah. Dat was een template van de maandpatroon. Dus iedere maand voor een jaar lang kreeg je een template set. En dan maakte je al deze verschillende blokken. En omdat ik het zo fascinerend vind dat ze alles met de hand doet, dacht ik, goh, laat ik het ook proberen. Waardoor die er nu dus al een hele tijd ligt. Ik heb geloof ik 1, 2 en 3 af en met maand 4 begonnen of zo. Dus ik heb ze niet allemaal erbij gepakt. Maar hier krijg je wel een idee van de blokken die ik gemaakt heb. Ik had gekozen voor de optie met stoffen. Toen we hier aan begonnen had ik niet zoveel verschillende stoffen en vooral dingen die al toegekend waren aan een project. Het leek me gewoon heel erg leuk om iedere keer een regenboogpakketje binnen te krijgen. Dus er zitten ook echt stoffen in die ik nooit zou kiezen. Maar dat maakt het juist wel leuk en een beetje aangevuld met mijn eigen scraps. Maar dat is dus het idee. Witte low volumes en vooral heel veel frisse, vrolijke kleurtjes. Dan een van mijn oudste quilts, gekocht in 2015. Dit is Diamonds in the Sky, een patroon van Tula Pink gemaakt met English paper piecing. Zoals je ziet heb ik hier de hele kit. Ik vind het vaak heel leuk om mijn eigen stoffen te kiezen. Maar soms is het ook gewoon heerlijk om iets te volgen en dat je zeker weet dat je het mooi vindt. Omdat je de stoffen heel leuk vindt en je weet toch wel hoe het eruit gaat zien. Ik heb de eerste 3 rijen af van de 13 en de 4e rij ben ik helemaal aan het naaien nu die is voorbereid. En daar ben ik de sterren van aan het vastzetten. En ik heb besloten dat dit mijn pauze en
zombie-project wordt, omdat ik hier niet over na hoef te denken en ze lekker klein zijn, totdat ik ze aan elkaar ga naaien natuurlijk. En ik ga gewoon proberen om deze dit jaar af te krijgen. Dus het is een combinatie van sterren in twee kleuren, aangevuld met hexagons in deze stof. En een aantal tumbling blocks in de effen kleuren. De volgende is mijn snail trail quilt. Die begon dit jaar als een stapel blokken die ik jaren geleden gemaakt heb. Waarschijnlijk nog in 2015 of zelfs daarvoor misschien wel. Ik heb echt werkelijk geen idee. Snail trail, een van mijn favoriete quiltblokken. Ik vind het super leuk hoe je die kan maken en de geometrische vormen die ontstaan. De stoffencollectie die ik gebruikt heb, Good Fortune van Kate Spade. Ik had ooit een keer een layer cake gekocht op een beurs. Hij was toen zelfs al in de aanbieding, dus het is echt al een oudere collectie. Met hele vrolijke oranje en paarse kleuren, maar best wel druk. Dat geeft helemaal niks, maar als je ze dan naast elkaar wilt naaien, dan zie je eigenlijk helemaal niks meer terug van het patroon. En dat vond ik heel erg zonde. Toen is die in de la beland. En omdat ik gewoon geen goede stof had die ik ertussen kon doen of voor de aanvulling. Ik heb meestal alleen vetkorders in mijn voorraad. Nu heb ik natuurlijk een hele shop in mijn huis waar ik af en toe eens even in kan spieken. En ik heb echt de perfecte sessiestof gekozen. En die brengt echt alle kleuren samen, maar is wel heel rustig en laat de blokken er echt uitspringen. Dus ik heb de top in elkaar gezet en zelfs al gedubbeld. Dus ik ga die deze week proberen te quilten. Ik weet nog niet met welk patroon. Maar ineens was aan het voorbereiden voor de Whipperade en ik zag zijn naam staan op een lijstje en toen dacht ik, misschien is dat wel een goede snelle finish in het jaar. Dus dit is hoe die er nu uitziet. Deze weet ik heel goed, ben ik gestart in 2020. Ik had zin in een beetje liefde en afleiding en vrolijke kleurtjes. En ik quilt met allemaal hartjes in mijn favoriete stofjes. En scraps die ik in verschillende projecten gebruikt heb. En ook scraps die uit de winkelovername zijn gekomen. Dus ook een soort van speciale herinneringen. Ik heb hier een heel bakje, ook bijpassend, al vol met voorbereide hartjes. Want dit is wel echt een beetje het kleurenschema dat ik wil aanhouden. Gewoon een beetje lentekleurtjes, zomerkleurtjes. Ik maak ze met de jewel stempel. Dan heb ik meteen lijntjes om over te kunnen naaien. En ook dit is een handprojectje. En ik heb hier een hele stapel van stofjes die al hartjes zijn. En die dus nu één voor één aan de quilt kunnen worden genaaid. Ik heb geen idee hoe groot die gaat worden. Mijn favoriete quiltmaat is meestal zo 1,30 bij 1,70. Dat je er wel lekker onder kan zitten op de bank, maar... niet heel veel groter dan dat. Dus ik denk dat het zoiets gaat worden. Dit is gewoon een leuk tussendoortje misschien voor als mijn diamond af is. De volgende quilt die is ook een beetje geïnspireerd door de overname. Voor mij was dat een hele grote stap vooruit in de droom dat ik ooit een eigen echte quiltwinkel heb. Dus niet alleen een webshop, maar echt eentje waar je binnen kunt lopen en gezellig kunt komen handwerken. En ik dacht, ik kreeg een hele verzameling met effes binnen. Daar had ik eerst helemaal niet veel van. Ik had alleen zwart en wit. Dus het was super leuk om zo'n prachtige regenboog in de kast te hebben staan. En toen dacht ik, dit is echt een quilt die ik wel voor me zie. En ooit in de etalage zou willen hangen. Dit is de Zoology quilt. Ik heb hem wel ietsje kleiner gemaakt, want hij is echt heel erg groot. En ik wilde hem een beetje behapbaar houden. Dus dat maakt het wel ingewikkeld met allemaal achtstes enzovoort. Maar het lukt heel erg goed. En hiervan heb ik al een aantal blokken af. Die natuurlijk allemaal iets met quilten te maken hebben. Garenklosjes. Deze zijn wat kleiner. Even goed opletten. Een potlood.
leuk detail met echte zilveren glitters. Aangezien ik deze toch op wil hangen en niet echt wil gebruiken om onder te liggen. Een toornmesje. Nodig, maar niet geliefd. En kruisteekjes in een hele mooie regenboog. Ik geloof dat ik de spullen voor de liniaal en de schaar al heb geknipt. Dus dat worden mijn volgende blokken. En hier heb ik geen plannen voor wanneer ik daaraan ga werken. Gewoon als die op het lijstje naar voren komt of wat ik er zin in heb. Maar daar ben ik ongeveer van op de helft. Van deze word ik echt heel erg blij. Dit is de Flowering Snowball Quilt. Echt een heel traditioneel patroon. Maar door de stoffen wordt die echt zo fantastisch modern. En het is echt te leuk om stofjes uit te kiezen. En gewoon al mijn favoriete printjes een keertje te gebruiken. En samen te stoppen in één quilt. Ik heb al heel veel blokken gesneden. Telkens als ik een stofje tegenkwam wat ik heel leuk vond. Heb ik gewoon een onderdeeltje eruit geknipt. En ik ben nog bezig om ze in elkaar te naaien. Dit is wat ik nu in elkaar heb. En dan nog een aantal losse blokken. Visjes konden natuurlijk niet ontbreken. Schaar. Deze vind ik ook zo leuk met de pinguïns. Ik kan ze eigenlijk allemaal wel opnoemen. Echt mijn favoriete stofjes. Dus ik heb wel heel erg veel zin om hier in ieder geval aan verder te werken. Want daar word ik gewoon heel erg blij van. En ook deze wil ik gaan quilten met de hand en in allerlei verschillende kleuren garens. De Knitted Star Quilt is de volgende, een patroon van Lo & Behold Stitchery. Echt een beetje een kerstquilt, gebaseerd op het Fair Isle breien. Dat sprak me er heel erg in aan en ik vind haar patroon sowieso echt fantastisch met mooie scherpe lijnen. En de effe kleuren laten ze echt heel erg stralen. Ik vind de deco quilt ook echt prachtig. Maar de Knitted Star Quilt, daar heb ik afgelopen december tijdens het finishfeestje flink aan gewerkt. Dat was een stapel met blokken en dat is inmiddels een top geworden. Hij is gedubbeld en ik ben begonnen met het quilten met de hand. Ik ga in ieder geval over de sashing drie lijnen quilten en de sterblokken diagonaal door het midden met een kruis. En dan een klein beetje nog de blokken benadrukken. Misschien ga ik er sneeuwvlokjes van maken. Of misschien hou ik het wat simpeler en blijf ik gewoon de lijnen volgen. Ik vind het in ieder geval heel mooi hoe dat crème witte garen afsteekt op de bruine achtergrond. En hier blijf ik voorlopig af en toe een beetje aan werken. Want het is nog winter en het is gewoon heerlijk om te doen op de bank. De volgende ben ik vorig jaar, dus in 2021, gestart op 1 januari samen met Sietske van Siets aan de Maak. Het is ons gezamenlijke Zoom-project waar we aan werken als we afspreken. Dat is de laatste tijd helaas wat minder, er komt vast wel weer. Maar dan werken we aan de Project of Doom, een Harry Potter quilt. Het is ook een gratis patroon, je kunt hem helemaal vinden op de site van Fandom in Stitches. En ook zelf samenstellen. Dus het is een boekenkast, maar alle voorwerpen, de magische voorwerpen in de kast. En ook naast en op en onder de kast. Die kun je zelf kiezen en samenstellen. Alle patronen zijn even groot en gemaakt met paper piecing. En dat is echt een fantastische techniek om hele ingewikkelde designs te maken. Zoals bijvoorbeeld natuurlijk deze toverstaf. Ik moet zeggen dat het niet helemaal mijn favoriete techniek is om te doen. Maar zeker wel de uitkomst ervan. Die is echt... Ja, wat ik zei, je kan gewoon echt prachtige dingen daarmee maken. De eerste rij heb ik af en nog een los blok. Ik heb ook een echte houtstof om te gebruiken als boekenkast. Die heb ik er nog niet aangenaaid. Maar we hebben een magische bol. Een boekenblok. Deadly Hallows. De bril van Harry. En nog meer boeken. En ik ben ook echt dol op boeken en lezen. En Harry Potter, dat blijft altijd een van mijn favorieten. Dit wordt wel een hele grote en waarschijnlijk ook hele zware quilt door alle onderdelen. Maar het is gewoon heel gezellig om eraan te werken.
al heel veel mooie herinneringen. En ook terug te denken aan de boeken en de films. En gewoon super leuk om te doen. Dan hebben we nog de mandolin quilt van Tales of Cloth. Ook een English paper piecing patroon. Ze maakt echt de meest fantastische quiltpatronen. Zo ook deze. Deze stond al heel lang op mijn lijstje. Deze ben ik vorig jaar gestart. Eigenlijk om een voorbeeldblok te maken voor de Art Gallery stoffenbundels die ik nieuw had binnengekregen. En ik vond het zo erg leuk dat ik deze heb overgezet naar mijn eigen lijst en de hele quilt gaan maken. Dit is wat ik nu heb. Dit is de Cozy and Joyful en de Cozy and Magical collectie. Ik ga denk ik voor de 12 blokken optie. Ik weet nog niet helemaal zeker. Misschien is het te leuk als ik eraan bezig ben. Maar ik ga proberen het klein te houden. En dit is hoe die eruit gaat zien. Het zijn eigenlijk, nou ja, zo klinkt het ook al een beetje. Een aantal hele grote mandala's. En dan met twee kleuren, ook weer een soort ster, zijn ze aan elkaar genaaid. Deze gaat zeker wachten totdat in ieder geval de Diamond in the Sky af is. Niet te veel paper piecing tegelijk. Tot slot heb ik nog een werkproject. Dus dit is eigenlijk dan nummer 31 die niet helemaal op de lijst staat. Omdat ik die echt aan het maken ben voor het naaldbos met stoffen die ik daar heb. En gewoon dat ik die kan gebruiken op mijn Instagram. Binnenkort ga ik daaraan verder, want dit is een echte lentekwilt. Dit is de chickens quilt. Dit is de eerste soort kip. Er is nog één andere. Ik heb deze gemaakt als testblok. En alle onderdelen liggen gesneden klaar. Dus dit moet echt een eitje zijn. Eitje. om in elkaar te naaien. Dat was niet de bedoeling om dat zo te zeggen. Dan zitten we natuurlijk nog niet helemaal aan 31. Maar zoals ik zei, die laatste paar, daar heb ik helemaal niks aan gedaan. Er zijn hele grote quilts die ik hier niet vast kan houden in mijn gezellige hoekje. Dus die heb ik vorige keer in de preekparade opgenomen in de woonkamer. En aangezien ik er niets nieuws over te vertellen heb en ze eigenlijk helemaal niet aangeraakt heb, heb ik besloten om die paar uit de oude video te knippen. Omdat het gewoon heel veel tijd scheelt. En omdat er toch niks aanvallend is, dus die ga ik je nu nog even laten zien. Dit is mijn More Than Stars quilt. Geïnspireerd op een quilt die ik zag van het sterrenstelsel. Dat vond ik zo tof, dat wilde ik ook doen. En toen vond ik echt de perfecte stof in de quiltwinkel in de buurt. Hij is eigenlijk al een soort van af. Hij is helemaal gekwild en de binding zit er zelfs al om. Alleen ben ik nog het sterrenstelsel aan het borduren. Ik was deze gestart om als cadeautje aan mijn vriend te geven. Maar ik geloof dat hij inmiddels een andere quilt heeft gevonden die hij veel leuker vindt. Maar ik ga hem natuurlijk nog wel afmaken. En deze wil ik ook graag dit jaar afkrijgen, want hij is echt zo dichtbij een finish. Dit is er nog zo eentje die echt een beginnersfoutje was. Je kan zien, hij past niet eens in beeld. Hij is echt veel te lang voor een deken. Ik denk dat ik er zeker twee banen tussenuit moet halen. Ik ben deze gestart in augustus 2015 en echt gestopt omdat ik gewoon niet zo goed wist wat ik ermee aan moest, omdat hij veel te lang is. Dit is het Mr. DJ patroon en gemaakt van een pastel jelly roll. Twee eigenlijk. En ik denk dat als ik er een stuk tussenuit heb gehaald, dat ik dan het overige ga gebruiken om nog een kussen van te maken. En zelfs dan ga ik nog wat overhouden. Ik ben deze begonnen met quilten met kruisjes DMC garen. Dat van kleurverloop, net als het patroon. Dat is wel echt super leuk om te doen en geeft ook echt een heel leuk effect. Ik denk dat ik dat wel wil volhouden. Maar hier moet dus echt een stukje van af en ik moet even goed over nadenken hoe ik dat ga doen. Dus deze blijft denk ik nog even liggen om te wachten. Dit is de Kingfisher quilt en quilt along van Tales of Cloth. En mijn vakantieprojectje uit 2018. En ik heb hier echt zoveel leuke herinneringen aan, want was het echt tof om aan deze quilt te werken. Hij is niet super groot, maar echt de perfecte hoeveelheid voordat je van de techniek veranderde. Ik heb deze voornamelijk op vakantie gemaakt. Je begint met het English paper piece van de bloemen in het midden. Die appliqueer je op diamanten en dan vandaan. En dan naai je vervolgens de top in elkaar. Ik vind hem echt super leuk en vrolijk geworden. Ik heb heel erg getwijfeld over de bloemenrand.
Maar ja, je moet het ook een beetje doen met de stoffen die je al hebt. Je kan niet voor ieder project iets nieuws halen. Maar ik moet zeggen dat ik hem steeds leuker begin te vinden. Deze moet nog gedubbeld worden en gekwild. Ik weet nog niet precies hoe ik dat wil gaan doen. Maar ik denk wel dat ik wat handsteken erin wil gaan doen en combineren met machine. Maar deze staat op mijn lijstje voor dit jaar nog. Dit is ook echt een van mijn favorieten. Dit is de Sienna Burst Quilt van Then Came June. Gestart maart 2018. En deze vond ik echt zo ontzettend tof om te maken. De middelste driehoeken, dat zijn half rectangle triangles. En die waren echt wel een stuk moeilijker dan ik gedacht had. Maar uiteindelijk is het best een mooie quilt geworden. Ik vind de kleuren en de stoffen echt heel erg tof. Maar deze moet nog gedubbeld en gekwild worden. Ook deze ga ik denk ik een stukje met de hand doen. Maar deze is toch wat groter en ik denk dat die echt even moet wachten tot volgend jaar. Dit is de Beachcomber quilt van Lella Boutique. Een super leuk jelly roll patroon. Dit is echt een van de eerste dingen, misschien wel de eerste, die ik maakte met stoffen die ik voor de webshop had besteld. En die ook op de beurs heeft gehangen. Ik had hem gekwild, maar ik was toch niet tevreden. En ik heb toen een heel stuk weer uitgehaald. En daarna is die eigenlijk zo gebleven, omdat ik hem mee heb genomen naar de beurzen. En een top meenemen is toch iets logischer dan een half gekwilde quilt. Maar nu is het wel echt tijd om deze af te gaan maken. Ik weet nog niet wanneer, hij is best wel groot. Maar ik denk dat ik deze wel met een machine ga quilten. Niet te intensief, gewoon iets simpels. Maar dit was wel echt een heel leuk patroon om te maken. Ook super snel, de blokken zijn best wel groot. Maar wel met een echt heel leuk effect. En de stofjes zijn ook echt heel schattig en echt zo pastelkleurig. Dus ik ben benieuwd of deze nog gaat lukken. Dit is de Down the Rabbit Hole quilt, een blok van de maand programma van Sarah Vielke. Dit is hoe die er uiteindelijk uit gaat zien, dus ik heb nog flink wat te gaan, waaronder een mega grote applicatierand. En ik ben echt super blij met de kleuren en de stoffen die ik voor deze quilt heb gekozen. Dat is waarschijnlijk ook het leukste hieraan, om iedere keer nieuwe dingetjes uit te zoeken voor de volgende rand. Tot nu toe echt heel veel plezier gehad met het maken van deze quilt. Hij wordt wel echt gigantisch als die af is. 2,40 meter uit mijn hoofd, dus daar zie ik wel een beetje tegenop. Nou, dat heeft niks te maken met de top afmaken natuurlijk. Ik weet niet zo goed waarom die is blijven liggen. Waarschijnlijk omdat ik een beetje achterliep en toen dacht, nou ja, laat dan maar. Maar deze ga ik natuurlijk nog wel afmaken. Ik denk dat ik deze ook volgend jaar misschien om en om met de Delilah over dit jaar ga verdelen. Ik zal nog even inzoomen op het middenstuk. Down the Rabbit Hole is natuurlijk geïnspireerd op Alice in Wonderland. Ik denk dat je het net niet helemaal kan zien, maar voor de bloemen, de middens van de bloemen, heb ik ook Alice in Wonderland stofjes gebruikt. Ik ben echt dol op tekenfilms en zeker ook op Disney. En Alice in Wonderland is een van mijn favorieten. Dus alleen al voor het thema kon ik deze quilt natuurlijk niet laten om te maken. Dus ik hoop wel dat ik hier nog binnenkort verder aan ga. En dan de laatste, zeker niet de minst leuke. Maar deze heb ik tot laatst bewaard omdat ik over de grond moest rollen. Omdat het allemaal losse stukken zijn. Dit is Merry Merry Snowman, een patroon van Bunny Hill Designs. Echt super tof om aan te werken. Ik vind kerst sowieso heel erg leuk. En rood is mijn lievelingskleur. Dit is echt een hele leuke quilt om aan te werken. Ik ben hem wel met een machine aan het appliceren. Ik had hiervoor de Tiny Town quilt gemaakt van Bunny Hill. Ook super veel applicatie. Toen dacht ik, nou laat ik het eens wat anders doen. Dan gaat het misschien wat sneller. Nou ja, nu ligt die er nog en is die andere al af. Ook deze komt uit 2015. Dus die ligt er echt al een tijdje. Heel sneu, want hij is super leuk. Dat waren ze, alle 30 projecten. Ik hoop er einde van het jaar een stuk minder te hebben. In ieder geval hoop ik er onder de 20 te hebben. Dat zou een heel mooi aantal zijn, denk ik. En een goede vermindering die best wel realistisch is. Al heb ik echt alle kleine projecten al weggewerkt en zijn vooral de grote dingen over. We gaan het zien. Ik ga mijn best doen zoveel mogelijk te verminderen. En mijn exacte plannen, die zie je in de volgende video waarin ik mijn handwerkagenda van dichtbij laat zien. Maar in de notendop, iedere ochtend aan Heaven and Earth Design te borduren. Ik wil 25 bladzijden afmaken dit jaar. En proberen om zo lang mogelijk vol te houden, niets nieuws te starten. Het liefst natuurlijk het hele jaar. Dat ga ik echt heel heel hard proberen. Maar ik ben wel bang dat als ik mijn breiprojecten af heb, wat best wel snel gaat gebeuren omdat die niet zo groot zijn. En ik alleen nog maar quilt- en borduurprojecten af heb
of over heb, dat ik dat wel ga missen. Maar dat zien we dan wel. Ik wil gewoon heel graag minderen en ik denk dat zo alles op een rijtje zetten daarvoor een hele goede motivatie is. En einde van het jaar gaan we zien wat ik bereikt heb. Ik vind het altijd heel erg leuk om te horen waar jij mee aan het werk bent. Misschien wil je al vertellen hoeveel projecten je op je lijstje hebt staan of wil je een leuke projectparade linken. Ik ben dol op dat soort video's. Ik kijk ze graag, zeker als ik tussen de middag aan mijn diamonds aan het werken ben. Ik ga door het jaar heen proberen iedere 2 weken een update te plaatsen. En hopelijk aan het einde van het jaar kunnen we dan zien wat ik bereikt heb. Heel erg bedankt voor het kijken en graag tot de volgende video. Doei!